Dit is natuurlijk helemaal een uniek proces en hebben we dus nog nooit eerder hier in Nederland toegepast. De kolonne tussen de Ljouwerdiek en Zeediek bij Verwerd had namelijk haast geen nieuw asfalt meer nodig. Alles wat er uitvreesd wordt, komt voortendaliks weer waarom in de diek. Nou hebben we de kans om met KWS hier een pilot te draaien. Dus eigenlijk te bezieken voor het eerst, want het is dus uniek in Nederland, om op een andere manier het asfalt weer op naar te brengen. Want eigenlijk broeken we het product dat we er afschrabben weer op en naar. Dus wat er afvreesd is nou ook weer in het product wat weer omgebracht wordt. Ja, en dat gaan we de komende 4 jaar bijhouden van wat gebeurt er nou eigenlijk met zo'n diek als we dit op die nieuwe manier verwerken. Want dat scheelt natuurlijk een heel soort transportbeweging, het scheelt een heel soort uitstoot en het is ook een goed keper. Een landelijke primeur dus, met gloednije machines en de saneemde koude asfalttrein. Voor de uitvoerders van het werk stiet één ding als speel boven water. We hebben ook al gezegd van joh, als het hier slaagt, slaagt het overal. Qua omstandigheden hier hebben we natuurlijk zeer beperkte ruimte ook. Draagkracht ondergrond is natuurlijk kleigrond. En de fundering wisselde nog van samenstelling. Dus dat was best wel even een uitdaging om daarin de juiste componenten te vinden. Maar dat gaat zeker, zoals het resultaat nu is, wel succesvol zijn. Oninteresse geen gebrek, want bij Rijkswaterstaat en andere bedrijven volgen de ontwikkelings op een voet.